Nee, maar ik, wat ga je doen? Ik zal eerst Omian doen van Willem Alberti. Is goed, komt ie. De broer had een broertje, dat was mijn Omian. En elke zondagmiddag kwam die altijd ervan. Hij hield niet van familie, van kinderen hield hij wel. Hij bleef zijn hele leven een echte vrijgezel. Ik kreeg van Omian ineens mijn allereerste fiets. Hij zei die is voor jou mop en vertel je weer in het niets. Thuis was het echt geen vet, toch het was altijd feest. Want iedereen was blij als Omian weer was geweest. Want we gingen op vakantie waar het geld van Omian. En niemand leek te weten hoe die aan die centen kwam. Dat door ons zijn de spelen, dus we namen het ervan. Niks te klagen, niet maar vragen. Tussen Omian
senses, like a night in the forest, like the mountains in springtime, like a walk in the rain, like a storm in the desert, like a sleepy blue ocean. You fill up my senses, come fill me again. Come, let me love you, let me give my life to you. Let me calm your laughter, let me die in your arms. Wat we nu opviel, het handje was niet meer op de buik. Ging hartstikke goed. Dan gaat hij wel lekker vooruit. Maar tot nu toe vond je eigenlijk de beste, want de hele zaal zit lekker mee. En dat heb je bij die anderen niet gehoord. Of ze zijn er stil van. Dat ken ik natuurlijk. Maar je was weer topje, meid. Vuile huigelaar. Pardon. Nee. Je tweede nummer. Ja, je kan horen dat je ook verkouden bent. Als je een last van je hoort. Peter ook. Ja. De eerst. Ja, wie niet, hè? Wat zegt hij? Oh ja, tuurlijk. Bel je voor met Simpel. Nee. Ik kom gewoon door de kleffe zeikregen van buiten. Ja, dat is. Daar komt het van. Dat gezeik buiten, hè? Nee, gezaaid van boven moet je eerste nummer, je bouwde weer je eigen feestje, dat was leuk. Je tweede nummer, ik denk als je die band iets verhoogt, want ik hoor in de lage toon, had jij moeite mee. Maar dat denk dat het aan je stem ligt. Want ik heb hem je wel eens beter horen zingen. Maar ja, ik vind toch, je hebt weer gedoseerder gezongen dan de vorige keer. Dus dat weer beter dan de vorige keer? Ja, meer gedoseren. Meer gedoseren. Kan sommige stukjes in je eerste nummer, kwam dat nog even terug. Dan denk ik, oeh, Danielle, wat ga je doen? Maar was je denk ik zelf weer in de gaten. Ja. Dus ja. Nog iets rustiger inzet. Ja? Ja. Nou, ik ben benieuwd naar je derde nummer. Je kunt het natuurlijk wel zo doseren dat ze onder het biljart zit, maar... Dat schiet natuurlijk niet op. Ik wil ook wel in de lotushouding gaan zitten hier, hoor. Geen probleem. Wat, hè? De lotushouding. De lotushouding. Kijk, dat bedoel ik. Ik ga weer
Nee. Ik vind bij beide nummers, Danielle. Lach jongens, lachen, gieren, brullen hier. Nou, maakt hier een opmerking. Dat is ook wel aardig eigenlijk. Maar de performance vind ik, daar heb ik nogal wat mee eigenlijk. Als je je eigen presenteert, als je je eigen presenteert aan het publiek, denk ik dat je geen gimpen moet doen. Dat denk ik. Geen wat? Gimpen. Gimpies. Ja. Ja, ja, je hebt net als ik suiker. En, ja. Als je dikke enkels hebt, moet je toch iets stevig in je schoenen staan in plaats van je hoge koeienhakken. Ja, dat kan wel, maar het tweede nummer dat vond ik erg monotoon. En dat komt omdat het te laag is, denk ik ook. Dus die moet ik wat hoger inzetten? Ja, die band moet je zeker hoger laten maken. En moet je bij een landing lezen? Dat kan met een, 1 tot 2. Ja, ik regel niks. Nee. Ja, en als ik weer 2 octaafjes te hoog ga zingen, dan zing ik weer te hoog. Nee, dat ook nooit goed, hè? Dat kan dit nummer wel hebben, namelijk. Omdat hij vrij monotoon is. Performance zou ik wel een beetje aan gaan denken. Dat zou ik wel doen. Qua zang, ja. Is goed, gewoon. Maar de rest, ja, zou ik toch... Een beetje, ja, je presenteren, weet je wel. Het hoeft niet in de mini-hockey, maar ik wil... Die heb ik ook thuis, hoor. Die trek volgende keer aan. Zo, geil zeggen. Pet. Spinnenwiel volgend jaar is het talent hier. Ja. Hij komt elk jaar komt hij terug. Daan. Het enige wat ik er nog aan toe wil voegen aan al het commentaar wat je hebt gehad, is dat... een hele prestatie voor je is en dat mag je echt heel erg trots op jezelf zijn dat je wel in de fucking finale staat. En met de stem, ik dank u wel. Met de strotse als schuurpapier. Je staat wel in de finale. Dat is waar. Dat sta je even door. Doe mijn best, maar ik kan het niet doen. Oké. Okay. Hey, geef ze een applaus. Daniel. Dank je. Pas op voor het opstapje. Akkie, jij krijgt deze.